Bij de vestiging van Polare in Ljouwert treft de ien naar de orenboekenleefhaver een dichte door. Ik wou even weten wat er was, want ik denk het is dicht. En ik was heel nieuwsgierig. Dit is een kwaliteitsboekhandel. Heel erg. Ik hoop wel dat ze weer open gaan. Ik had een boek besteld, dus alleen nog niet betaald. Dat is hun probleem. Een eindje verderop op de Nijstad zit die orengrote boekwinkel in de Frieske Haardstad, Van der Velde. En je zoon zei ze, de ene zijn deer is de oren zijn breeën. Maar zo zocht de boekhandelaar, met ook winkels in Drachten, Snits en Greens, het net. Het is gewoon voor het vak in de breedte is niet goed. Uitgevers krijgen straks moeilijk met de calculatie van een prijs van een boek. Er zijn straks gewoon steden waar geen grote algemene assortimentsboekhandel meer zit. De leiding van Polare ziet het naar oplossings om weer open te gaan. Maar op welke termijn is net duidelijk. Insiders binnen net zo optimistisch over de kansen. En dat zo betjutten dat Ljouwert weer een grote boekwinkel in de binnenstad kwijtraakt. Nou ja, het is een aanfluiting voor Leeuwarden. Dan blijft hij een leegstaand pand. We hebben nog één, we hebben Van der Velde nog. Maar deze bestaat al heel lang, dus als hij dan weg zou gaan, het is een beetje zonde. Wat ik heel spietig hierdoor vind, is dat hier echt de slechte bij je zit. En daar kwam ik regelmatig. Dat de boekenverkeer meer en meer weerom rint, zou een oorzaak wezen van de problemen van Polare. Collega Van der Velde zocht die trend ook wel, maar speelt tegelijk in op ontwikkeling zoals e-books en orenartikelen. Nevens hem binnen er meer oorzaken aan te wijzen van het gedoog bij Polare. Die mannen die wilden gewoon op hele korte termijn scoren. Nee, dan moet je maar mobiele telefoons verkopen of je moet andere toestanden gaan doen. Boekenhandels, de klanten hebben daar een langdurige relatie mee.